Ik ben meneer Sweeney Todd. Ik heb dit flesje Pirelli's balsem geopend en ik zeg u, mevrouw, het is je reinste boerenbedrog. Zijn nou precies. Ja, hij heeft gelijk. Gooi je geld dan meteen in het riool. Ja. Burgers en buitenlui, schenk geen aandacht aan deze dwaas. Wie wil er als eerste een koninklijke scheerbeurt? En ik heb geen koningen gediend, maar ik wed dat ik 10 keer sneller scheer dan een kwakzalver. Hoort u, mevrouw? Ja. Ziet u dit mes? Het mooiste van Engeland. Ik verwed hem. Voor 5 pond. Wat? Dat u geen partij voor mij bent. Zijn er nou 5 pond? Accepteer de weddenschap. Of beken uw bedrog. Bravo! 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 Inderdaad. Praktische messen. Zulke instrumenten vergeet men niet gauw. En dit alles tegen 5 pond. Oh. 5 pond. Hoor deze dwaas. Trek nader en aanschouw hoe hij zijn dwaasheid zal betreuren. 5 pond. Akkoord. Vrienden, gratis scheurbeurt. Wie? Lekker zitten. Kom maar. Ik ga al zien, Nora. Wil Bode Benford misschien scheidsrechter zijn? Ik? Och, als ik daarmee de gemeenschap kan dienen. Heel graag. Klaar? Klaar. Wie scheert snel en glad? Dat is de winnaar. Signorini, signori, die zaak met de schuim te beginnen, maar kruimte voor mij, signorini, signori. Ziet hier een vrouw die verdient door de glorie, ze scheert in die pas. En die Sweeney zal spreken, het was hoog uit de dikken, nou reken maar enkele weken en ga mee. Oh, los! Ik scheer in pas! Het scheren die baard, het trekken die tand, verrijst uit de raard. Waardige hand. Men zeepen die kin, men zeepen tin. Begin bij die lip, ik knip in de wip. En zeep, klaar is die klant. Het skeer in die snor, het skeer in die paard. Hoe zwaar ook behoort, ik skeer onverwoord. Voor jonge bejaard. Ik heb hier een kaart, kaart, kaart. Bewonderen zwaait die haar in plant. Het knippen die haren, het knippen die koepen. En dan wat geworsten, met kom en posten. Het is toch algemeen bekend, ik krieg dit groot alleen. Vond graag. Ah,
excuusie. Signor Tot, het gaat u goed. Want giorno, signori, spingiori, signorini. Vedi le vasche notturne, spaglitte, silvestri, le messe, forse, storie, assai.